Het parlement is er vandaag in openbare commissievergadering bijeen geweest om zich te buigen over de wet Garantiefonds en Woningbouwfonds. Beide wetten werden eerst toegelicht door initiatiefnemer Jennifer Gillings-Simons. Wij voeren nu naar de toelichting van de Garantiefonds, wat dit allemaal inhoudt en wat dit zal betekenen. Wanneer je bijvoorbeeld taxichauffeur bent, of misschien ben je schilder of kapster, je hebt een kapsterdiploma, maar jij werkt niet bij iemand die jou een werkgeversverklaring kan geven. Ik weet dat sommige metselaars, schilders, die hebben jobs, ze gaan, een huis wordt gebouwd, ze hebben hun connecties in de bouwwereld, dus zij krijgen die opdracht om dat huis te schilderen bij aannemer 1 en ook een andere opdracht ook om wat te doen bij aannemer 2 en zo verdienen ze hun geld als zelfstandige werker. We kennen dit verschijnsel ook in de wet basiszorgverzekering, waarbij dus genoemd wordt kleine zelfstandige mensen. Deze mensen over wie ik het nu heb, die hebben geen bedrijf. Dus ze kunnen geen KKF-uittreksel gaan halen. Ze zijn gewoon skilled labor, ze zijn mensen die iets kunnen en ze verhuren eigenlijk zichzelf. Soms voor bedrijven, als je ziet kapsters, schoonheidsspecialisten, ze werken soms bij 3 verschillende bedrijven. Eén gaan ze op de dinsdag helpen, andere helpen ze op afroep en zo. Dat is zoals toch wel een behoorlijk aantal mensen werkt. Taxichauffeurs, die hebben ook meestal geen werkgever, ze hebben ook geen bedrijf. Ze sluiten zich aan bij een of ander taxinummer. En het zijn mensen die wel geld verdienen. Soms verdienen ze meer geld dan die mensen die vaste baan hebben en een werkgeversverklaring. Maar ze kunnen vaak niet deze bankrekening openen. De bank geeft ze die bankrekening niet. Dus wanneer zij nou een huis willen kopen of bouwen, kent de bank ze ook niet. En de bank zegt dan van nou, ik kan je geen hypotheek geven. Je hebt geen bankrekening. Ik weet niet precies hoe jij je geld komt. En een tweede probleem wat de bank heeft. Ook al zou de bank nog zo ver gaan en zeggen van goed, deze persoon heeft wel inderdaad de inkomen. Dan zien we ook dat deze doelgroep tot nu toe in Suriname onvoldoende beschermd is vaak. Gedeeltelijk doordat we in ons land de cultuur niet hebben van verzekeringen. Om onszelf te verzekeren, ons inkomen te verzekeren. En gedeeltelijk door de wijze waarop in het verleden voor de wet beroepen en bedrijven aangekeken werd tegen deze mensen. Toch? Ik herinner me maar al te goed een moeder die me belde. Mevrouw Simons, kan je niet een werk regelen voor mijn zoon? Ik zeg, oh, ik kan geen werk regelen, maar wat doet je zoon? Hij is in de bouw, hij hustelt. Ik zeg, hij hustelt niet, hij doet een werk. Een goed werk. En waar in andere landen men positief aankijkt tegen zulke mensen, hebben we hier nog een beetje een soort negatief ding. Want als je niet bij Lantie werkt of in een of andere baan vroeger bij Kersten of zo, dan beschouwt men dat je geen werk hebt. Dus vanwege deze situatie voor deze mensen in het verleden, hebben ze eronder geleden dat ze in feite niet bankable waren, hoewel ze wel geld verdienen. Het gaat er dus om dat voor deze doelgroep, die vaak ook heel grote behoefte heeft aan huis en bovendien het ook kan betalen en ze verdienen, wat ik zeg vaak, evenveel of meer als mensen die een baantje hebben, hebben we gezegd dat we de mogelijkheid, de toegang tot krediet voor woning, ook voor deze doelgroep moeten openmaken. We hadden eerst het woningbouwfonds opgesteld, dat idee. Maar om deze burgers toegang te geven tot die kredieten, hebben we gezegd dat hebben we een soort verzekering nodig voor de kredietinstellingen die dat risico, dat verhoogd risico nemen. Als we willen dat ze deze mensen toch een hypotheek geven. Dus het garantiefonds huisvesting is een fonds dat een hoogrisicokrediet verzekert. En het krediet is hoog risico, niet omdat die mensen geen inkomen hebben, ze hebben wel inkomen, maar omdat de bank volgens hun systeem vindt dat ze dat inkomen onvoldoende kunnen garanderen. En 2, de mensen zijn natuurlijk mensen die op zichzelf staan en als er iets met ze gebeurt, dan valt hun inkomen vaak voor een paar weken of maanden weg.
En dan kunnen ze in problemen komen als ze een hypotheek te betalen hebben. Goed. Wat doet dus het woningbouw, het garantiefonds huisvesting? Het garantiefonds huisvesting geeft aan banken die bijvoorbeeld dan zo'n lening willen geven, 7% aan zo iemand, maar die persoon kan geen werkgeversverklaring of KKF-uittreksel overleggen, want hij is dus een zelfstandige werker. Dan kan de bank met zo'n cliënt afspreken, goed, we gaan je wel die hypotheek kunnen geven als we het kunnen verzekeren bij het garantiefonds. En dan vraagt de kredietinstelling bij het garantiefonds de verzekering aan. En er zijn wat voorwaarden in de wet genoemd waaraan de cliënt moet voldoen. En dan kan het garantiefonds dan de afspraak maken, de garantie geven aan de bank en uitkeren wanneer het zover is. Daar kom ik straks op terug. Wat zijn de voorwaarden die aan de cliënt gesteld worden? Zowel voor het garantiefonds als straks voor het woningbouwfonds gaan we zien dat het garantiefonds werkt voor mensen die vallen onder wat we noemen de doelgroepen die door de overheid bij staatsbesluit worden vastgesteld. Dus de overheid stelt vast dat er lagere inkomensgroepen zijn die behoefte kunnen hebben aan een financiering voor een kleine woning, lagere middeninkomensgroepen, middeninkomensgroepen. En dan is er nog een groep waar niet zozeer de overheid die groep instelt, maar die in de wet wordt ingesteld, dat zijn de hogere middeninkomensgroepen. En we praten over salarissen misschien tot 2000, misschien tot 4, tot 6 en dan in die orde van grootte misschien tot 10 of 12. Iemand die veel meer geld verdient dan dat, kan geen beroep doen op het garantiefonds en ook niet op het woningbouwfonds. Dus er is een specifieke serie mensen, en die zijn vrij veel, op basis van staatsbesluit, die gebruik kunnen maken van de voorzieningen van beide fondsen. Goed. Wanneer dus de bank, wanneer deze cliënt voldoet aan hetgeen in de wet staat en in staatsbesluit, en dat is gecontroleerd door de bank, en het fonds zegt goed aan de kredietinstellingen, wij gaan dit verzekeren, dan betekent dat het volgende. Het garantiefonds betaalt iets in 2 gevallen. A. Stel dat deze persoon, om welke reden dan ook, toch uiteindelijk niet in staat blijkt te betalen, dan is de bank gehouden. De bank moet zorgen dat ze alle dingen doen die ze normaal ook doen om aan hun geld te komen, tot en met het veilen verkopen van het huis. Echter, nu is het zo dat als ze alles correct hebben gedaan en ze hebben toch een verlies geleden op deze hypotheek, dat verschil, dus dat verlies wordt vergoed door het garantiefonds. Dus niet het hele bedrag van het huis, maar het verlies. Dus de bank verzekert zich via het garantiefonds tegen verlies op zo'n hoger risico hypotheek. Dat is 1. Een ander geval, daar helpen we de burger, de cliënt. Omdat we al zeiden, deze burgers hebben wat verhoogd risico. Ze staan op zichzelf, ze hebben geen basische ziekteverlof te geven. Dus ze betalen een kleine bijdrage in het fonds, wanneer het fonds een hypotheek verzekert. En mocht het zijn dat ze, laten we zeggen zo'n taxichauffeur, er is een ziekte of een ongeval, waarbij je een paar maanden niet kan werken, nou, dan valt je hele leven in elkaar, want zo'n kleine zelfstandige werker, die is afhankelijk van zijn eigen inkomen. En wat er dan zou gebeuren, is dat je onmiddellijk na een maand of 2 in problemen komt met jouw bank, je kredietinstelling, en dat je je huis verliest. Maar misschien kan je na 5 of 6 maanden alweer werken. En zou je het verder kunnen betalen, maar banken hebben dan vaak niet zoveel ruimte en bovendien krijg je allerlei boeterente en al dat soort zaken, waardoor de mensen echt in serieuze problemen komen en het risico niet denkbeeldig is dat ze dat huis verliezen. Om daar een zekere bescherming tegen te geven, verzekert dus het garantiefonds ook die cliënt. Als er zoiets gebeurt en er wordt aangetoond, staat in de wet hoe dat moet gebeuren, dat die persoon inderdaad niet kan werken, ziek is, ongeval heeft gehad, dan kan er met de bank afspraak worden gemaakt, de inschatting van hoe lang, 5 maanden, 6 maanden, 8 maanden, 10 maanden, dat de bank
accepteert dat zo'n burger stopt met de aflossing, maar dat alleen de rente wordt afgelost, waardoor de schuld niet groeit, waardoor de bank geen probleem heeft met zo'n burger. En dan staat het garantiefonds daarvoor inderdaad garant dat die rente wordt betaald aan de kredietinstelling, waardoor die burger in rust kan genezen, beter kan worden, zodat die burger weer kan gaan werken. We hebben speciaal niet in de wet opgenomen dat het garantiefonds de hele aflossing betaalt en rente. We willen namelijk burgers helpen, maar we willen ook misbruik minimaliseren. En wanneer je dus deze verzekering hebt dat het fonds jou rente betaalt, dan verlies je huis niet, je krijgt geen boeterente, dus je wordt serieus geholpen. Maar je schuld blijft wel staan. Wanneer jij zelf weer gaat aflossen, heb je nog diezelfde schuld. Als die schuld nog, laten we zeggen, 80.000 was, toen het garantiefonds het overnam, dan betaalt het garantiefonds de rente. Maar wanneer jij weer gaat betalen, is je schuld nog steeds 80.000 en ga je gewoon weer aflossen. Dus je hoeft geen moeite te doen voor pleistiki om te zorgen dat het garantiefonds jouw hypotheek gaat aflossen, want dat gebeurt dan niet. Maar het garantiefonds beschermt je wel tegen het verlies van je woning. En de banken die we hebben gesproken, die vinden dit een goed voorstel. Die zijn daarmee eens. En die kunnen daarmee dealen. En ze vinden dan deze wet ook inderdaad een goede wet. Ik moet zeggen dat na de openbare commissievergadering, eerste ronde van de commissie, dat burgers ons hebben benaderd en gevraagd, ze waren zeer geïnteresseerd in de behandeling van deze wet. Maar ze hebben gevraagd, ja, maar waarom willen jullie alleen deze groep mensen helpen verzekeren? Ook al hebben we een baan, er kan toch wat met ons gebeuren, kan het ook niet dat wij ook onze hypotheek kunnen verzekeren. Natuurlijk is het altijd mogelijk om dit soort zaken te bekijken. We hebben het dan ook besproken met banken en zo. En eigenlijk is de feedback van de banken geweest: de wet is heel goed omdat het mensen die tot nu toe geen toegang hebben tot hypotheken toegang geeft. Dus dat is het doel van de wet. De andere groep heeft al toegang, want als je een werkgeversverklaring hebt of KKF-uittreksel, dan krijg je die hypotheek als je voldoende verdient. Dus het advies was, wij maken dat niet zo makkelijk meer. Als mensen gewoon een werk hebben en ze lossen hun hypotheek af, zien we dat niet makkelijk gebeuren. Dat die mensen toch in problemen komen wegens ziekte of ongeval. Ze hebben dan meestal ziekteverlof en al dat soort van dingen. Dus hoewel we daar niet geheel op af hoeven te gaan, we kijken ook naar wat de leden van het parlement zeggen en de regering, hebben we dus tot nu toe dan die uitbreiding niet opgenomen in de wet. Vanwege informatie die we hebben dat dit dan niet makkelijk gebeurt. En dat we de wet in feite richten op de doelgroep die we toegang willen geven. Dat is